Met muziek uit de musical Girl Crazy van de beroemde Amerikaanse componist George Gershwin begonnen voor het tweede deel van dit concert. George was niet alleen crazy van de girls, George was ook crazy van circus. En daarmee zit je weer helemaal terug in de sfeer van circus vastelovend. Als je al eens een circus gezien hebt met dierennummers, of dat nu was met poedels, zieleeuwen, peert, olifanten, leeuwen of tigers, dan heb je er ook de man aan het werk gezien die biesten traint, de dompteur. En die hield die biesten diks in bedwang met een smik of met een lange stek en een lange stek. Veer hebben ook een dompteur, dames en heren. Voor die in bedwang moet houden, heeft hij geen smik nodig, ook geen lange stek, soms een heel klein stekje en meestal in dit geval niet eens een stek. Met grutsigheid stel ik u voor aan onze dompteur, dames en heren, onze dirigent Roger Nisse. Veel lui vinden circus nimmer van deze tijd, vinden het ouderwets. Maar het circus is met zijn tijd metgegaan, heeft zich vernieuwd, ook op muzikaal gebied. Onze trompetist, die mocht zichzelf een nummer uitzoeken. En dat nummer, dat wordt van een jonge Nederlandse trompetist en orkestleider, die onder jongeren bijzonder geleefd is. Kiteman. Een van zijn bekendste en schoonste nummers, het Sorry. En dat wordt gespeeld door Dennis Franke.
Dennis Venke, 16 jaar, dames en heren. Wie hier misschien weet, heet het orkest de Philharmonie Zuid-Nederland als ondertitel De Nieuwe Klassieker. Nu loop ik me altijd af te vragen, wat is dat dan, de Nieuwe Klassieker? Bij een klassieker is dat heel simpel. Hè? Dan denk je meteen aan componisten wie Bach, Mozart, Beethoven, Verdi, Tchaikovsky. Maar wat is dan nu de Nieuwe Klassieker? En wie ik er niet uitkom, ben ik nog eens een goede vriend Roger gegaan. En als grote muziekkenner wist hij meteen het antwoord op mijn vraag. En zie gewoon u nu laten horen wat dat is. De Nieuwe Klassieker. Dat was het prachtvoorbeeld van de Nieuwe Klassieker, het Liegendhorst Kinderspul. Die wordt geschreven door twee broers. Oorspronkelijk komen die uit Italië, maar midden jaren 80 van de vorige eeuw zijn die verhuisd naar Japan. En daar vierden ze hun eerste grote successen. Daarna ging hun muziek de ganse wereld over en ik durf bekend te beweren dat ze wel eens in iedere huiskamer te huren is geweest. En dan hebben we een grote verrassing. Het heeft dus heel veel moeite gekost en ook heel veel cent. Maar vandaag zien ze hij, de twee componisten van de Nieuwe Klassieker. En we vinden dat super. Ze zijn vanmiddag geland op Maastricht-Aken Airport, meteen naar het theater gebracht. En ze gaan zo meteen hun entree maken onder hun eigen muziekstuk. En ik wil vragen ze dan een goed applaus te geven. Van de Philharmonie Zuid-Nederland zien hij de twee makers van de Nieuwe Klassieker Super Mario en Luigi. Super Mario en Luigi zien dit zomaar hij. Ze komen hun nieuwe spul uitproberen. En Geer ziet zogezegd proefknien, want Geer gaat metdoen. Om het te kunnen doen, dames en heren, moet ik eerst even mijn computer erbij gaan pakken. En die moet ik eerst even aanzetten. Dat zit hij, ja. Hier deed het. Okidoki. Zo, nu het spul aanzetten. Zo, ja. Ik kreeg dan nu meteen een foutmelding.
dan moeten we het nog maar eens proberen. Zo. Alleen nog een foutmelding. Wat is dat voor ding? Jongens, staat de wifi aan? Wat? Nog een keer opstarten? Oké, dan gaat het nog een keer. Zo, ja. Ja, het deed het. Zo, even kijken dan de gebruiksaanwijzing erbij. Ja, en dan kunnen we beginnen. Dames en heren, mag ik u dan verzoeken allemaal te gaan staan? Ja, kom maar staan. Ook daarboven, ja. Ook daarboven. Kijk eens, we krijgen al wat meer leeg. Fantastisch, dames en heren. Dan kunnen we beginnen. Geen hoeft alleen maar te doen wat die twee superbroers ook doen. Ja? Dan kunnen we beginnen met het nieuwe speel van Super Mario en Luigi. We beginnen rustig op uw plaats te lopen. Gewoon lopen. Nog niet meer nou. Gewoon lopen. Goed zo. Ja. We krijgen geen conditie vanavond. Zo gaat dat goed, nog uren, hè? Want dan kan toch niks gebeuren. Ja. Dan gaan we nu naar level 2. En dat gaat een beetje vlotter. Dat leken de beetje vlotter te gaan, maar dat is niet echt goed, hè? Want hier heb je conditie niet, hè? Rustig adem blijven houden. Ja? Krijgen we nu level 3. En dan draai je naar rechts. Ja, draai je naar rechts. Goed zo. En dan maar door. Meneer, de andere rechterkant. Ja, dat is beter, ja. Dan maar door. Dan gaan we nu naar level 4. Draai je naar links. Goed zo, dan maar door, goed zo. Ah, zo, nog even volhouden. En dan kunt je ermee door naar Maastricht mooiste. Hij is nog niet klaar, hoor. Alsjeblieft. Blijf staan, hè. Maar wat liever nu, hè, achter ons. Wat is dit? Jongens, dit is niet Wimbledon. 15 love. Onzin, wat is dit allemaal? Wat gebeurt er? En nu? En wat moest ik voorstellen? Rafael Nadal in het zoer? Jongen, kunnen ze dat niet maken, dit allemaal? Die luisteren allemaal klaar. En Super Mario en Luigi, kom, door. Allee, vertel gewoon voor weer, dames en heren. Kijk, ze staan allemaal. Goed, ik ga de goede kant doen. Zit je klaar? Gewoon weer vooruit lopen. Gewoon weer lopen, ja, goed zo. Ah, heel stoer. Goed zo. Niet inhalen. Nee. Niet inhalen, dat doen we niet. Je dacht dat dat kinderspul was. Let op, hè. Let op. We gaan naar level 5. Het nuitste van het nuitste. Nou, doet het gedaan. Dames en heren, ik waarschuw. Ik wil een stuk lessen. Draai naar rechts. Naar rechts. Ja, ik wies rechts, maar dat is voor u links. Hè. Ja. Blijven lopen. Lekker linkerhand op de schouder van degene die voor u staat. De linkerhand. Goed zo. Meneer, op de schouder, die zit hij boven. Nee. Zo. Allee. Goed. Lopen. En draai maar weer naar links. Ja. Allemaal op de schouders, allemaal. Onderweg, loop maar door. Tot aan het einde van de rij. Niet tot aan de vetdeur. Goed zo. En nu kunnen we het allermoeilijkste. Het allerergste. We gaan zo meteen springen. Ja. Let op mijn commando. Let op. 1, 2, 3. En nu is de rekening van SN niet betaald. Kortsluiting. Oh. Dank u wel, dames en heren. Zet u neer. Zag je het? Een hoofde geet. En laat de kooi staan en wordt snel gedaan. Ja, nee. Oh. Dames en heren, ik heb u al voorgesteld aan onze orkest. Ik heb u al voorgesteld aan onze dirigent. Ik heb u voorgesteld aan onze solisten. Maar er is ene die ik u nog niet voorgesteld heb. Die man
die is gek van theater. Die man is gek van circus. Die man is gek van zijn vrouwke Daisy, die achter het toneel is aan en uitkleedt en schmink. Die man die is zo gek dat hij in de zomer in zijn hoofd zit en hij zit te bedenken wat hij nu allemaal moet gebeuren. Kortom, die man is knatschgek. Dames en heren, onze regisseur, hij is Peter Noten. Als we het hebben over ouderwets circus, dan hebben we het over circus met derennommers, met trapezewerkers, soms zelfs nog met vuurspuurs en met kluinen. En een circus zonder kluinen is geen circus. En een vastelavond zonder kluinen is geen vastelavond. Laten we eerlijk zijn, wij van ons is als kind nu niet iets een kluin geweest. En als het niet geweest is, hebben ze hem vast wel eens een keer uitgehangen. Dames en heren, de figuur van Kluin, die is al zo oud als Methuselem. De oude Egyptenaren kosten dat figuur al. En dat wordt een persoon met een dubbelfunctie. Die wordt Kluin en hij wordt priester. Daar wil ik niks met suggereren. Nee, alsjeblieft. De Kluin zoals veren kennen, dateert van eind 18e eeuw. En dan had ze twee soorten Kluinen. Dan had ze de slumme Kluin en dan had ze de domme Kluin. De slumme, dat wordt de Pierrot. Gans in het wit gekleed, wit geschminkt gezicht, zwart keppelke op, truintje op het gezicht. En dat was ook een muzikale Kluin, die speelde meerdere muziekinstrumenten. De domme Kluin, dat was August. Dat was die met dat felgeschminkte gezicht, met de goede neus en met die vuilste grote schön. Niet alle Augusten waren dom, weer Piepen waren niet dom en de kleine Kluins zijn ook niet dom. Waarom hou ik dat referaat nu? Omdat zo meteen een nummer gezongen gaat worden over kluinen. En zij die dat nummer moet zingen, moest zich uitgebreid omkleden. En ik moest de tijd die ze daarvoor nodig had, die moest ik vol praten. En ik geloof dat ze ongeveer, ja, ze is ongeveer klaar, dames en heren. Dat nummer kent je bijna allemaal, het is een heel beroemd nummer. Het heet Send in the Clowns. Maar de kluin in dat nummer is niet de slumme kluin, is ook niet de domme kluin. Het is helemaal geen circuskluin, het is een triestig nummer. De kluin in dit nummer is een metafoor. Ja, ik ben daar wel circusdirecteur, maar ik weet toch wel Gert. De kluin in dat nummer staat symbool voor de mens in het algemeen die onverstandige dingen deed. Dames en heren, Send in the Clowns, hij is Imke Heitzer. Just when I start
Where are the clowns? Send in the clowns. Well, maybe next year. Isn't it rich? Isn't it queer? Losing my time in this lane in my career. But where are the clowns? There ought to be clowns. Don't bother, they're here. Circus Juju is een internationaal circus. Je kunt het zo gek niet bedenken of we hebben er gespeeld tot in het Verre Oosten toe. In dat Verre Oosten, verwoorden let's in Herzogenrath, toen voelen ze het op om het publiek door, dames en heren. Die Pruisen, die hebben een eigenschap die hij veel minder kent. Die zien hondstrouw, vooral om artiesten. En ze door als artiest iets een hit hebben gehad, dan kunnen ze 20 jaar later nog terugkomen en weer ze met open armen ontvangen. Hebben ze meerdere hits gehad, dan is de bekend een heilige. Zo ene is de Oostenrijkse zanger Udo Jürgens. Udo wordt bekend door mee te doen aan het Eurovisie Songfestival in 1964 voor de eerste keer. Het wordt niks. In 1965 voor de tweede keer. Het wordt niks. 1966 voor de derde keer. En hij won het met Merci Chérie. En Udo Jürgens is nog altijd actief. Hij is in de 70 en het treedt vol groetevolle zalen op, dames en heren. Maar wat nog bijzonderder is, is dat er in Duitsland een musical gemaakt is met alleen maar liedjes van hem. En wat zo bijzonder is, is dat dat de succesvolste musical in Duitsland ooit is. De hit Ik war nog niemals in New York. Van de musical hebben we weer een medley gemaakt. En dat hebben we nu gezongen door Gerald van Gemert en Imke Heitzer. Vielen Dank für die Blumen. Vielen Dank
kent, kunt je mitsingen, staan te klappen, wat voor. Geen probleem, doe maar lekker met, hè. Dat is de bedoeling. Dan gaan we, hè. Vielen Dank für die Blumen. Vielen Dank, wie lieb von dir. Manchmal spielt das Leben mit der Genker zum Baus. Immer wird das Leben einer, der blickt sich aus. Vielen Dank für die Blumen. Vielen Dank, wie lieb von dir. Er redet euch noch gut an, wenn ihr Zeit landen. Sobald der Stress vorbei ist, da lang ich nämlich hin. König äußerst lässig, das Haar, das mir noch blieb. Da zieh ich meinen Bauch an und mach auf heißer Typ. Dann seh ich die Leute entrüstet an und schwenken. Dann sag ich, meine Lieben, ihr seht das nicht so hin. Mit 66 Jahren, da fängt das Leben an. Mit 66 Jahren, da hat man Spaß daran. Mit 66 Jahren, da kommt man erst in Schuss. Mit 66. Roma! Mit 66 Jahren, da fängt das Leben an. Mit 66 Jahren, da hat man Spaß daran. Mit 66 Jahren, da kommt man erst in Schuss. Mit 66 ist noch lange nicht Schluss. Ein Tag wie jeder, ich träum von Liebe, doch eben nur ein Traum. Menschen, wo ich nicht schau, Großstadt gibt's Liebe und auf einmal sah ich sie, 17 Jahre, blondes Haar, so stand sie vor mir. 17 Jahre, blondes Haar, wie find ich zu ihr? La la la. Aber bitte mit Sahne. wir treffen sich täglich um 2:45. Eck in der Konditorei. Laden zum Schluck auf das Kuchenbuffet. Mit Schwarzwälder Kirsch und Lauchsahne-Dessert. Früchte als Ananas, Kirsch und Banane. Sie schmatschen, sie quatschen, dann holen sie sich ab. Doch sagt die Torte ihnen Stich ab. Sie husten und husten, fast geht nichts mehr rein. Doch ein Ohrenkopf höchstens, in Ordnung muss sein. Bei Mathilde, Ottilie, Marie und Liliane. Aber bitte mit Sahne, richtig? aber bitte mit Sahne. Du sagst, du bist frei und meinst dabei, du bist alleine. Du sagst, du bist stark und meinst, du hast noch ein paar Träume. Jeder Blick aus seinen Augen ist ein stummer Hilfeschrei. Mir geht's genau wie dir, du kannst ruhig ehrlich sein. Du sagst, er geht's gut, jedoch das klingt bei dir so bitter.
Wenn ich dich berühre, ist mir, als spür ich, dass du zitterst. Deine Seele ist von Narben, du hast Angst, sie brechen auf. Vergrab dich in meinem Arm, ich schütze dich, so gut ich kann. Ich geb dir die Hoffnung dafür, gib mir deine Nacht. Ich geb dir den Morgen dafür, solange ich dich nicht verliere, find ich auf einen Weg mit dir. Es war schon dunkel, als ich durch Vorstadtstraßen heimwärts ging. Da war ein Wirtshaus, aus dem das Licht noch auf dem Gehsteig schien. Ich hatte Zeit und mir war kalt, drum trat ich ein. Da saßen Männer mit braunen Augen und mit schwarzem Haar. Und aus der Jukebox erklang Musik, die fremd und südlich war. Als man mich sah, stand einer auf und lud mich ein. Ich schein, ist so wie das Blut der Erde, kommt und schickt sie ein. Liegt es daran, dass ich immer träume von daheim, du musst verzeihen. Ich schein und die vertrauten Lieder schenken noch mal ein, denn ich fühle Sehnsucht wieder in dieser Stadt. Will ich immer nur ein Fremder sein und allein. Hannover, Österreich!
Dames en heren, we hebben er langzaam naar toe gewerkt. Het absoluut hoogtepunt van deze avond. En nu is het zoiets, want Heer is er. Heer die u straks voorgeeft met die 3 gekke dag. Heer die de scepter mag zwijgen over onze schoene stad, dames en heren. En Heer komt nu binnen. En mag ik u vragen hem eervol te ontvangen. Hij is er, Henri den Eerste en de Tempeliers. Wat een geweldige ontvangst hij bij de vriend van de Philharmonie Zuid-Nederland. Heel chic, tot veer. Hij mag gekomen, vorig jaar dachten we, 2 orkesten die gaan fuseren. Komt dan nog zo'n vastelavondsconcert, hoe André Jeus senior 61 jaar geleden met is begonnen hooglustigheid. Maar ze hebben het dus beloofd en ze hebben het waargemaakt. Chapeau toch, of niet? Mijn lieflijn, hij is er, onze genoeg lustigheid, prins Henri de Eerste en uw bijzondere aandacht voor hem. Goedenavond samen. Heel lang heb ik naar uitgekeken om hij te mogen zien. Want dit is alweer een stukje van de parel wat ik aan mijn inmiddels 3 weken prinsenschap mag toevoegen. Prachtig ook dat Geer, het Philharmonisch Orkest, dat Geer het circus als metafoor voor de vastelavond heb genomen. Want dat is het eigenlijk, de vastelavond, een circus. Zo is ze soms domteur bij ongetemde liewinnen op een dameszitting. Of bist je een goochelaar die een lach op het gezicht van iemand tovert die al heel lang geleden is vergeten te lachen. Of de bist de klon die de ganse boel achter me aan zit en aan de gang zit. En toch, dat is het wat Geer ook wilt uitbeelden. Prachtig daarvoor. Ook is het heel erg schitterend natuurlijk dat 2 grote orkesten, het Brabants Orkest en het Limburg Symfonieorkest, samen zijn gegaan en dan toch weer boven zich goed kunnen stijgen in een prachtig orkest. Je zal gewoon genieten van alles wat Geer gaat brengen. Rest me nog alleen maar om u allemaal een bijzondere goede vastelavond te wensen. En roept hem met me goed. Lang leven Maastricht, lang leven Limburg en lang leven de Maastrichtse en de Limburgse vastelavond. Hyper de piep. Ho! Hyper de piep. Ho! Hyper de piep. Ho! En roept dan met me goed, lang leven onze stadsprins Henri de Eerste. Hyper piep. Ho! Hyper piep. Ho! Hyper piep. Ho! Hoe geluisterd met pensioengezang. Gans Limburg kleurt goed geel-groen. Allemaal gewoon ze gekleurd op stap. En is dat niet nu just uw lieflied? Mag ik de dirigent vragen om dat in te zetten? Roet, heel en groen, leunig gekleurd, tot onder niet schön. Kleine Miniekjes, bonte steuren, alles in
fietsen terug. Och, het mooiste van de engel stond op mijn rug. Rood, geel en groen ben ik gekleurd tot onder al mijn schoen. Met al die kleuren op mijn brei ben ik zus een schilderij. Hallo, we zingen. Rood ben ik gekleurd tot onder al mijn schoen. En mijn bonte steunen, maar alles vindt ze druk. Och, het mooiste van de engel stond op mijn rug. Rood ben ik gekleurd tot onder al mijn schoen. Met al die kleuren op mijn brei ben ik zus een schilderij. Mijn schat, zal dat toch suggereren? Een oud die painting wou ze eens proberen. Mijn lief is nu een kleurenpracht. Seizoen, dat had ik niet verwacht. En gelukkig heeft ze mij beloofd met de handen op het hart. Dat een aslig onze ganse alles. Onder mijn pekske ga niet gekleurd op stap. Dat is nu zuster, ja, we moeten zingen. Rood gekleurd tot onder mijn schoen. En mijn is bonte steunen, alles vindt ze terug. Och, het mooiste van de engel. Rood ben ik gekleurd tot onder mijn schoen. Met al die kleuren op mijn brei ben ik zus een schilderij. De laatste keer rood ben ik gekleurd tot onder mijn schoen. En mijn is bonte steunen, maar alles vindt ze terug. Och, het mooiste van de engel. Rood ben ik gekleurd tot onder al mijn schoen. Met al die kleuren op mijn brei ben ik zus een schilderij. Dames en heren, vergon de tent sleten. Verscheen uit met de muziek. De klein deed zijn neus af, ving de schmink van zijn snoet. De pistole pleeg en de lampen gaan uit. Met boete op straat, daar gaat het straks weer. En dan loopt niemand meer in normale kleren, maar in prachtige pakjes. En dat is het een en al kleur. Dat is om even te ontsnappen aan die dagelijkse sleur van werken, potsen, koken, strieken, de wereld draait door en het nuitsmotten kieken. Dan vulde zich even een heel ander mens, een filmster, een heks, Casanova of prins. En dan komt ook weer even het kind in ons boven, omdat voor 3 dagen helemaal niks meer hoeven. Jawel, er is toch het wat moet. En ook heel belangrijk, dat Geer dat allemaal doet. Dat Fieske die 3 dagen op zo'n manier vieren, zo wie zich dat huurt. Wie echte dames en... Zodat niemand, maar dan nog niemand in de rest van het land, oets nog kunt zeggen, daar in dat zeuje met die verslavende Maastricht, dat is meer aan de hand. Veer trekken nu weg, om ergens anders te spelen, om ze ook daar het plezier van die dag te doen voelen. En ik schijn nu uit, want ik heb jeuk aan mijn pu. Dat is non de ju van die verrekte vlu. Dus groeig te door het proper en braaf, vastelovend samen Maastricht. So ein Tag, so wunderschön wie heute, so ein Tag, der möchte nie vergehen, so ein Tag, auf den man sich so freute, und wer weiß, wann wir wiedersehen. Tot
Tot ziens. Die vleun loopt door, want de route is geland voorbij. Het wordt weer rond, zit er zo even kus op zee. Zit zus en speel, want meer jij raakt hier nog niet. We bewegen veel, want jij bent de schönste Kind. Immer was man so beim letzten Land. Oh, wie het hell, springe in het schöne Viertelland. Dansen weer van Venlo tot Maastricht. Hey alaaf, dan stemmen we veel aan breed of vis. En hey alaaf, want het alles al een geestje weer. Die met ons begonnen met een plaat. Oh, wie het hell, springe in het schöne Viertelland. Wir sind befreit, von iedereen in het land. Wir sind befreit, want ik was er nog eens weer vergeten. Samen onderweg, met Charlotte Bas, dansen weer van Venlo tot Maastricht. En hey alaaf, en een lengte vier of breed of vis. En hey alaaf, want we samen dan een geestje weer. Die met ons begonnen met een plaat. Oh, wie het hell, iedereen is in het land. Wir sind befreit, iedereen is in het land. Wir sind befreit, want ik was er nog eens weer vergeten. Dit wordt het 5x11 plus 6e vastenavondconcert van de Philharmonie Zuid-Nederland. Nog één keer de solisten van vanavond. De meesterlijke klarinetist Johan Noos. De zanger op de trompet Dennis Ranke. Dus betoverde circusprinses Imke Heemstra. De maand van 1000 trolltekstjes, Gerald van Gemert. Ja, de hele strikzaalmeester van vanavond, de zonnevooide stem, Wim Steinbusch. En tot slot door de muzikale directeur van het Circus Vastenavond, Dirigent Roger Niese.
Thank you.